Ja, kom, ik ga je kamer tonen. Ik ga naar boven. Het is zo'n beetje naar boven. Oh, ik kan niet mee. Moet ik je helpen? Nee. Geef je tas maar als je wilt. Oké, alsjeblieft. Dank je wel. Kom maar, het is de laatste trap. Ik kan echt niet meer. Kom, we zijn er. Ja, ga blijven. Zal het lukken? Het is hier zo kaal en het is hier zo kaal. Het is hier zo kaal en leeg. Ja, sorry, maar meer hebben we niet. Het kost veel geld. Ja. Allee, dag. Daar. We blijven misschien. Ja. Niet vergeten, het eten is om 6 uur, hè? Ja. Op tijd zijn, niet te laat. Nee. Moet je het hier doen? Ja. Och, ik moet je laten. Oh nee. Blijf met mij. Ik wil niet alleen blijven. Maar je moet hier blijven. Oh, nu weet ik toch niet. Ik wil niet. Blijf met mij, Lucas. Maar ik moet naar huis. Ik blijf niet blijven. Jij weet het zelf. Ik heb ervoor gekozen. Ik dacht niet dat afscheid zo moeilijk was. Ik weet het. Waarom ben je erin? Lucas. Waarom stop je niet? Oh. Lucas. Daar zie ik Lucas auto weggaan. Dag Lucas.